dus dit voor het vaste onderdeel van Dre Peters banken met Dre. Je weet het, hè? Dre zoekt altijd ergens in Midden-Limburg een bankje op. Maar Dre, dus hij is vandaag wel heel wiet weg. Hoe is hij ergens? Jongens, staan bij de Rode Brug. Het is vochtig weer vandaag. En ja, dat hoort wel een beetje bij deze tijd, hè? Vastelavondstijd. Vochtig. En ik heb een paar knakkers op de bank zitten vandaag die hebben gaat vertellen, gaat nuits. En nu voor haar, voor mij ook heel erg belangrijk natuurlijk, om te weten wat er allemaal gaat gebeuren. Deze twee gasten die gaan de scholenverstatie presenteren. En dat is natuurlijk heel erg bijzonder, want dat is natuurlijk voor haar helemaal nu. Het zijn echte mediamen, zou ik bijna zeggen, doe zeker hoor. Min of meer ja. Vertel eens even, Wim gezet. Ik ben Jesse Heffels. Ik ben opgegroeid in Remun, ik woon er nog steeds. En ik doe inderdaad sinds 2 jaar maak ik YouTube video's. Video's voor het internet dus. Daar kijken wereldwijd 350.000 man naartoe. En zo ben ik... En Jan, waar kijken die hier? Ja, die anderen die kijken nog niet naar mij. Okay. Binnenkort wel. Dus je bent er volop bezig om dat te bouwen? Precies. Super. Al 2 jaar lang ja. En dich? Ja, ik ben ook geboren in Remun. Ik ben eigenlijk 2 jaar terug begonnen met Wiese Oetsus. Ik denk dat je, heb je er wel eens gehoord? Neem me gaan. En ik dacht eigenlijk voor de jeugd, er moet eigenlijk gaat meer gebeuren als rood, geel en groen en hoenpapa. Ja. En ja, daar zijn we eigenlijk met begonnen. En toen is dat in één keer een plof en nu staan we hier. Ja, nu zou het grieven, want toen ben je op een gegeven moment benaderd. Dine Boga, je belde op, begreep ik een keer. Die dacht, oh, met de belasting, maar dat waren... Ja. Ik werd dus inderdaad door Dine Boga gevraagd of ik het leuk vond om te presenteren. Ik denk van ja, wat moet ik gewoon presenteren? De Belastingdienst. Dus ik zeg van ja, het lijkt me wel leuk om te presenteren. Hoe ga je dat om? Ze zei dan van ja, scholenverstatie 2020. Ik denk, scholenverstatie, wie komt hij daarbij? Dus Dine Boga zit inderdaad in de organisatie van scholenverstatie en de staatsverstatie. En vroeg me dus of ik scholenverstatie wou presenteren samen met een andere vriend. En toen dacht ik van ja, wie zoet Suus Niels? Ja. Neem eens beter dan hem om te vragen om daarbij te zijn. Ja. Met z'n tweeën toen, duo presentatie. Met z'n tweeën inderdaad. En de twee wat het eigenlijk de afgelopen zoveel jaar hebben gedaan, die zijn er dit jaar ook nog met z'n tweeën bij. Dus eigenlijk dit jaar wordt het met z'n 4 in totaal. En als het goed gaat, dan gewoon 4-2 Niels en ik gewoon dat overnemen in de komende jaren. Wat een geweldige uitdaging, hey Niels. Hey, let op. Dat is wel een flinke uitdaging, joh. En, ja, hoe we moeten beginnen, dat weten we eigenlijk nog steeds niet. Dus we zijn nu op zoek naar een pakje eigenlijk. Maar ja, dat is toch nog wel meer werk als wij gedacht. Ja, maar het pakje maak je in de presentator. Je moet gewoon alles schroom. Van ik afgooien. Je spreekt een tegen 40 jaar op het podium staat. Schroom van ik afgooien. Je wil niet zelf zien. Je wil niet zelf. Dat doet ze met de filmpjes toch ook of niet? Precies. Ja, en het filmpje is natuurlijk dat ik tegen een camera kal. Nu stonden er 15.000 man geloof ik voor die naast. Dus het wordt zeker een uitdaging, maar ik heb er zeker heel veel zin in. Ja. Dus het wordt sowieso iets moois dit jaar, dat weet ik zeker. Ik heb altijd ervaren dat ze alleen maar de eerste tenerieën dus, en wat de achter staat. Maar dat moest wel vooral, want luister, de presentator moet niet eigenlijk opvallen. De presentator moet niet opvallen. Die moet eigenlijk zijn presentatie doen. En dan ben ze de beste presentator, dat snap ze wel hè. Ja, dat werd dus een hele opgave voor ons. Om niet op te vallen. Ja, daar waren ik bang voor. Maar luister, het zijn verschillende rollen. Hij zal met zijn professie denken, dat is een uitdaging, want ik kom een keer in een heel andere rol te zitten. Ik moet voor 15.000 mensen. Normaal is het zeg maar zonder decor en dan moest het allemaal zelf bedenken. Ja. En nu is het een uitdaging en ook dat moest ik kunnen. Dan de beste zelf alleen maar veel professioneler van. Het is natuurlijk weer een hele nieuwe ervaring eigenlijk boet wat ik normaal doe. Het is totaal goed anders. Ook al is het een beetje hetzelfde, het is toch weer een hele andere scène hoe ze insteeds. Ja. Dus maar het lijkt me zeker heel erg leuk om dat allemaal te leren. Ja. Ja, want nu hebben ze het heel te deur van ja, hoeveel duizend zag ze? 330.000 precies zitten er nu op. Oké, en dan, ja, vertel eens even, wat is er dan allemaal om die 330.000 eigenlijk volgers te breken? Ik doe eigenlijk heel veel met salto's in het Nederlands gezag. Ik heb misschien zo even snel laten zien. Ja. Daarmee ben ik video's begonnen met maken op Instagram. Ja, dat ging op een gegeven moment naar 1000 man her. En toen dacht ik van, ja, het lijkt me misschien ook wel leuk om YouTube-video's over te maken. Dus toen ben ik gewoon begonnen met YouTube-video's daarover te maken. En dat ging op een gegeven moment gewoon groeien op zichzelf. Toen had ik op een gegeven moment 50.000 man bij. En toen wilde ik nog op school, op het CIO's. En toen dacht ik van, ja, ik wil hier eigenlijk wel het groters van maken. Ik wil hier echt gewoon, ja, eigenlijk succesvol in werden. Dus toen heb ik besloten om te stoppen met school. Dat is nu precies 2 jaar geleden. En die CIO's niet afgemaakt? CIO's niet afgemaakt. Oh. Geen opleiding afgemaakt. Dus het risico genomen om eigenlijk, ja, om hier echt iets van te maken. Tot nu toe pakt het heel erg goed uit. Ja, dus we zitten nu op die 330.000 man. En nu trekken ze me wel, salto. Ja, laat zien. Godverdomme, ja. Kom hier.
Het geeft er niet. Ik heb alles metgemaakt met banken bij 3. Nee, dat nemen ze de saltenmaak. En hè? Zo. En hè? Die aan de schoonzoon, nee. Ik bedoel, dat ging te snel. Dat ging echt te snel. Dat moest toch nog niet gebeuren. Zo, ja. Ik ben nog single, dus... Oh, dat is nog single, oké. Voor de dames die toevallig ook de TV11 kijken, is nog single. 2 keer 11 jaar. En dit is de presentator van de show. Dan maar één. Ja, nu enig in de zaal, maar die dames... Ja, enig in de zaal, maar die vrouw, die hebben dat niet gezien, die vrouw niet. Heb je hem goed in beeld, Olaf? Let op, de geet er. En wie die show te neerkomen, of niet? Dat is hier te geloven, hè. Maar nu is het keer. Ja, en nog een keer. Ja, nee, de laatste salto die ik gemaakt heb al 30 jaar geleden. Maar nu hebben we het dicht, want nu hebben we een man die is van alle merken toes en doet steeds toch neven. Het is toch niet dat hij de aangever is en dat is toe. Ja, is dat nog te doen? Ja, dat is inderdaad. Ja, ik ga niet vragen om de salto te maken. Ja, nee, dat zal ik ook zeker niet doen. Maar ja, dus op zich, ik vind het wel heel leuk. Het is wel heel iets anders, want ik ben sinds kort een mediabedrijf begonnen met nog een andere vriend van mij. En van nu tot doen wij ook allemaal zaken in reclame, video's, de hele reut. Ja. En toen Jesse mij dat vroeg van zullen we dat gaan doen, dacht ik van ja, dat is wel heel gaaf. Ja. En dat, zeker, dat zei ik van dat moeten we gelijk doen. Ja. Maar weet je wat, ik vind het fantastisch, jongens. Ik ben zelf ook mediaman altijd geweest, mijn hele leven. Maar als je die zelf goed verkoopt, dat is heel erg belangrijk, dan komt die bedrijf ook gegarandeerd van de grond af. Maar dan moest wel zelf achter die ding staan. Ja. En ze zei, ik wil van 313 naar 430, 430 miljoen en ga maar verder. En op een gegeven moment is de salto gaan niet meer belangrijk. Ik geef het dan niet meer op de salto. Dat is ook, het gaat op een gegeven moment, er zit natuurlijk ook heel veel omheen in zo'n video. Het gaat op een gegeven moment ook om die persoonlijkheid, waardoor mensen ook nog dicht gaan blijven kijken, zeg maar. Ja. Dus we moeten inderdaad gewoon ook sterk in die show staan, zeker zijn van die eigen zaak. En dan lukt het eigenlijk een beetje uiteindelijk vanzelf. Dat is zo sterk in de show, dat had ik al gehoord. Nee, dat heb je dik hetzelfde. Hè. Dus ik wil eigenlijk, TV11 is ook een mediabedrijf met een paar jongens die er echt de show zongen steken. En heel vaak ook gezegd, ja, bij de TV11, nou, steeds meer kijkers doen heel Limburg. Dus het is heel erg belangrijk dat er natuurlijk op dit gebied, de media staat natuurlijk in een heel ander daglicht als 30 of 40 jaar geleden. Of print, toen werd het digitaal en nu werd het allemaal filmpjes en zo. Hè. Ja, het gaat ook allemaal veel sneller. Als het vandaag gebeurt, dan weet iedereen het nu. En vroeger waren het dan, moest het in een krant komen en dan duurde het hem weg. En weet nu, zo snel als het nu gaat, dat is om dat doorgaan met te doen, dat is top. Maar nu, vastelavond vrijdag voor vastelavond. Is de Zolenverstatie, die begint om 1 uur, meen ik. Ja, die kijkt naar mij, maar doe met zijn presentator. We hebben alleen gehoord... Nou, ga maar vanuit dat het, in ieder geval, iedereen ziet dat in de publicaties. Geert doet die presentatie met die 2 jongens die het vorig jaar gedaan hebben. Ook 2 jongens geloof ik, hoor. Nee, een jong en een vrouw. Oké, dus dan gaat het met zijn veren doen. 3 mannen, 1 meisje. Ja. En dan is de vraag, als je het goed doet, of je het de volgend jaar mag overdoen. Ja, daar gaan we wel vanuit, hè. Ja, nou, maar dat is wat ik bedoel. Dat zelfvertrouwen. Ja. We gaan dat flikken, we gaan dat doen. Verstaan ons mensen, we laten ons niet omkrijgen. We zijn mediamen en we laten dat zien. Precies, zo denk ik ook wel dat ze zo in die show moeten staan om dat te kunnen doen. Ja. Ik denk dat ik kom kijken, want ik neem aan dat Rode Salt op die buurt komt of niet. Misschien als je geluk hebt, maar we verwachten natuurlijk wel dat je er kan kijken. Ja, ja heel zeker. Ja. En doe met die filmpjes. Ja, die komen nu elke vrijdag tot aan de carnaval komt dat op Wisse Oetjes online. Ja. En dan willen we daar een nieuwe... Maar hoe vind je de mensen van TV11 kijkers dat eigenlijk op? Op Wisse Oetjes Instagram, als ze dat hebben, of op Facebook. Ja, want Instagram heeft natuurlijk jongeren veel, maar veel boven kijkers die moeten op Facebook. Ja, dan wil het dan naar Facebook. Ja. Ja. En als ik dan de openingspijlen van Facebook pak, dan krijg ik al direct een filmpje, hoor. Als je gelukkig wel, als je het volgt wel, dan moet je anders of Wisse Oetjes intypen, boven bij zoeken. Ja. En dan komt er zo'n roze balletje. Dan heb ik nog steeds geluk gehad, maar dat heb ik nog ergens keer gezien. Geweldige filmpjes. Ja, dankjewel. Ja, daar gaan we voor. Dat is natuurlijk iets dat vind ik geweldig. Daarom zitten we hier nu ook. Ja, super. Super jongens. Hij dat volle. Ik hoop dat we straks ook nog een keer wat presentatoren krijgen. Ik doe voor de 39 keer het sportgala. En we kijken om een keer een remun. Van wem zou dat nog meer kunnen? Misschien zit er bij jeugd wel een presentator voor de toekomst. Wem weet? Misschien Prins weer een keer ergens bakken, zo begin maar ergens aan. Hè? Je hebt het wel in nog. Ja, kindje gaat gewoon af en toe een feestje vieren. Zeker weten, eigenlijk elk weekend wel. Vervolgen nog. Mooi. Goed, geweldig jongens.
Ja, nu dan stond ik hier op een zeiknate dag stond ik met een paar jongens te spreken die het helemaal voor elkaar hebben. En die ook hun planning, hun carrièreplanning al uitgestippeld hebben. Ze gaan van school af, een siersopleiding, wij lopen geweren. Nee, we gaan voor een mediabedrijf. En het is zo super dat ik met 2 van zo'n gabbers heb mogen spreken die straks de scholenverstatie doen. Dus, en ja, de scholenverstatie moet ik even zeggen, nou de statieverstatie, die kent je natuurlijk ook weer zien op TV11. Want je weet, op TV11, daar zit je zelf.